Yo mensen van WestGames, welkom bij seizoen 2 van Community Craft. Inderdaad, seizoen 2. De eerste map is weg. Weg. Je kunt hem gewoon downloaden, maar daar gaan we in ieder geval niet meer op spelen. Dit is de nieuwe map. Zoals je ziet, het is al best wel redelijk druk, aangezien wij net pas 5 à 10 minuutjes op de server kunnen. En ik heb er echt heel veel zin in. Zoals je ziet ben ik van de lag af. Remke vraagt of ik onderweg ben, maar ik sta achter hem. Nee. David had dit al bekendgemaakt en zei dat de nieuwe map nat zou worden. Nou, zoals je ziet is dit een, een eiland. Of dat zien jullie niet, maar dit is een eiland. En deze map staat uit heel veel kleine eilandjes. En ik heb een eilandje met Edwin en met Remco. En ik ga dus dadelijk met hun, of nu ga ik met hun naar ons eiland. Dus let's go. Ik ga hem wel gewoon volgen, denk ik. Oké, go. Ja, Edwin, go. Anders ga ik zelf hoor. Ja. Even kijken, ik heb hier de map. Ik weet niet of jullie het kunnen zien. Maar hier is de spawn. En hier ligt ons eiland. Best wel redelijk groot. Ligt een village op. Die mocht Edwin hebben. Oh ja, ik ga hun gewoon volgen. Even kijken hoor. Beter gaan ze goed, jongens. Anders moet ik zelf met plegen. Ben ik weer op spawn. En dan moet ik weer opnieuw gaan. Dat is niet zo leuk. Maar we moeten dus richting het zuidoosten ongeveer. Dat is deze kant op. Ja. Als het goed is varen we er zo rechtop af hoor. Ja, we komen daar eerst bij Larsen eiland uit. En dat is een soort van atlas. Heel groot, heel mooi ook. Ik ga er niks bij doen. Maar daar moeten we dus overheen. En als we dan doorvaren dan komen we bij ons eiland. Kunnen we hier heen gaan. Maar waarom jullie zo langzaam? Klopt. Oh, hier hebben we het. Dit is het eiland van Lars volgens mij. Dus gaan we hier even langzaam uitstappen. Oh, ik ben meteen op land. Fucking chill. Zo. Ons bootje en dan gaan we hier over het eiland van Lars heen. Ja, even kijken, we moeten hierheen. Oh, zonnebloemen van Lars hebben we ook niet aan zitten. Even kijken, gaan we maar volgen. Ja, even snel eten hoor. Ja, ik heb hout. Nee, ik dacht even dat mijn hout kwijt was alweer, maar ik ren door. Ik weet niet hoe het met hun zit. Hallo, Edwin, kom. Nee, daar niet. Ik ga eens door. Ik ga alvast verder. Nou ja, dan maar zonder hun. Ik kan het zelf wel, hopelijk. Oeh, koeien. Nee, ik heb geen... Nee, ik ga ze niet pakken. Dadelijk heeft Larsje nodig. Ik ben aardig. Ik ga niemands eiland krieven of spullen jatten. Even kijken, kom ik hier weer bij zee... Oh, een innaamtje. Die zou op de Dynamap zichtbaar moeten zijn. Even kijken hoor. Of op de Dynamap. Is dit het misschien? God damn it. Ik ga er even omheen. Dit is niet heel makkelijk, jongens. Daar ben ik nou al achter. Ik moet even kijken waar dit allemaal is. Even kijken. Oh, kut. Oh, shit. Dit is op de rand van de map. Even kijken. Het is op de rand van het eilandje... Wat zeg ik? Op de rand van het eilandje van Lars. Eilandje. Het is best wel heel groot eiland. Even kijken. Wat? Daar is ook weer iets. Ik ga even niet meer rennen. Dadelijk ga ik Oh, hier is een klein eilandje. Dat moet ik wel kunnen zien, eigenlijk. Of niet? Nee, dat is een beetje jammer. Even kijken, we gaan hier overheen. Zo, sugar canes, nice. Oh, daar zijn hun. Oh, wauw. Ik denk, ik ga zonder hun verder, kom ik ze tegen. Even gaan we hierheen. Wat is dit voor eilandje? Ja, ik moet nog steeds naar het... Oh, ik lag, what the heck. Even zuidoosten, dan gaan we daarheen. Volgen we mij, ja. Niemand. Oh, ik kan wel rennen, maar dat doe ik niet. Want ik wil mijn eten namelijk sparen. Yo, Remco. Volg. Ja, daar niet, daar niet. Even kijken. Op ons eiland, even ter informatie, hebben wij een eigen village. En daar kunnen wij dus met villagers gaan bezig gaan. Super handig, super fijn. Dat gaan we ook doen. Edwin had als idee om een soort van trade center te maken. Waarom gaat Rembo weg? Dat vind ik niet aardig. Maar die had dus als idee om een trade center te maken. En even kijken, volgens mij zijn we nou op de rand. Volgens mij, nee, ik moet nog verder hierheen denk ik. Ik ga helemaal naar het puntje van het eiland, want dan weet ik namelijk dat ik hier zo ben. En dus gewoon die kant op varen, dan ben ik. Ja, ik weet trouwens niet of jullie die map kunnen zien, dat heb ik eigenlijk nog nooit uitgetest. En anders zal ik hem wel door de video heen gooien en dan zien jullie het vanzelf. Even kijken, Edwin komt mij wel achterna. Ik weet niet waar Remco is, die zal de weg wel kwijt zijn.
Sorry Remco. Maar even kijken hoor. What the heck? Waar ben ik? Hier, dit gaat heel scherp naar rechts. Is dat misschien dit? Nee, dat kan nooit. Even kijken. Gewoon hierheen. Ik kan al bijna niet meer rennen. Dus zal ik ook even... Oh, dat laatste ding kan ik wel even oprennen. Zo. Even kijken. Hier zijn we weer bij de kust. Ik vind het echt kloten, maar het is echt moeilijk dit. Echt niet makkelijk. Maar we zijn hier in ieder geval weer bij de kust. Dus we zullen er maar aflopen. Totdat we niet meer verder naar het... Oh, maar... Oh, dit is een stukje... Het is een stukje gras. Dat moet dan wel echt zichtbaar zijn volgens mij. Hier dit. Dat is hier denk ik. Even kijken. Ligt er een riviertje bij? Oh, jawel. Oh, jawel. Ik weet waar ik ben. Ik ben nou hier zo. Dus ik moet hier eigenlijk het water op. En dan komen we er vanzelf. Oh my god, hoor je mijn broertje schreeuwen. Waar is Edwin nou? Oh, die is niet hier. Godver. Maar wij moeten in ieder geval hier in een lavapool, is die zichtbaar? Nee. Maar, we weten in ieder geval waar we zijn. Dus we gaan gewoon deze kant op. En als ik het eiland vind, geef ik gewoon de coördinaten door aan Edwin en aan Remco. En dan komen we vanzelf ook. En dan kunnen we eindelijk echt beginnen... aan het nieuwe seizoen van Community Craft. Nou, David is er ook. Gezellig. Oké, beter komen we hier straks uit. Even kijken, net als ik hier. Dus dan moet ik gewoon een beetje zuidoostelijk aanhouden. Dus zo een beetje. Moet goed komen. Laten we het hopen. Zo niet, dan pleeg ik zelfmoord. En dan begin ik lekker opnieuw. En dan neem ik een andere tactiek aan. Even kijken, ik zie nog steeds niks. Ik ga ongeveer wel goed volgens mij hoor. Gaat niet redelijk. Oh, het is nog best wel een eindje, zie ik nu. Oké. Okay. Als ik een eiland vind, moet ik gewoon even die village gaan zoeken. En als ik die dan vind, dan weet ik 100% zeker dat ik goed zit. Even snel Skype checken tussendoor. Nee, dat doe ik wel na de aflevering. Dat is normaal. Oh, witch. Dat is niet zo fijn voor jou dan, Nino. Oh my god, nee. Oh, nee. Fuck ja, nou ga ik dood ook, jongen. Bitch, kom dan. 1v1. Come at me, bro. Oh, ik zoek hem. Oh my... Oh, yeah. Holy shit, wat is die diep, kerel? Holy shit. Oh, shit, omhoog. Ga ik nou nog goed? Zuidoosten. Ja, damn it. Nino is dood. Stomme squids. God damn it. Nou ja, we zwemmen dit laatste eindje wel, volgens mij. We zijn al best wel een eindje... iedereen gaat dood. Echt gewoon, wow. We zijn al best wel een eindje weg. Op de zee dan, met het bootje. Dus we zouden er ieder moment kunnen zijn. Of Nino, of wat zeg ik. Of Edwin moet eerder zijn en die heeft koorts en ik zie dat ik verkeerd loop. Maar dat geloof ik niet. Zou ik hier een bootje kunnen maken op de zee? Is dat heel erg diep? Ja, dat is heel erg... Oh, daar gaat het omhoog. Yo, ga ik daar misschien even snel een bootje proberen te craften? Want zwemmen gaat niet zo heel redelijk snel zoals je ziet. Dus dan ga ik proberen hier daar ook een bootje te maken. Oh my god, het is fucking diep. Ik kan beter eerst even snel dit doen. En dan zo en dan. Zo en dan, zo en dan. Laten we die maar zitten. Dan gaan we snel omhoog aan het schip drinken. Nee. No. Nee. Nee. Nee, shit. Holy shit, één hartje beding. Nee. Oh, gaat lekker regenen. Fucking chill. Even wachten. Options. Music and sounds. Weather off. Fuck jou, weather. Nobody likes you. Oké, nou, dan kunnen we weer verder. Wat zou onze koord zijn, man? Ja, die duurt best wel lang. Ik heb ook bijna geen hout meer. Oh, mijn cape is helemaal niet aan het spelen. Heb je trouwens mijn cape al eerder in een opname gezien? Volgens mij niet. Maar ik heb sinds kort een cape. Die past wel mooi bij mijn Hivar skin. Weet je wel? Kingdom, Hivar, alles. Nou ja, het duurt wel heel lang dit trouwens. Zou ik er al bijna zijn? Zou ik bijna op ons eiland zijn? Ik had toch echt het gevoel dat ik goed zou varen. Maar het is best wel redelijk een eind. Maar Minecraft... maar dadelijk vaar ik er langs. En dan kom ik even kijken. Wat zit daar? Iets van... Oh my god, dan moet ik echt... Als ik fout vaar, dan kom ik sowieso op twee andere eilanden uit. Dus als ik daar geen village vind, dan weet ik dat ik fout zit. Maar we gaan het zien. Want ons eiland was ongeveer 700, maar 900 blokken of zo, zei David. Als dat ons eiland was. En de afstand tussen Larsen eiland en het onze was volgens mij net ietsje groter. Dus we zullen het zien. Ik weet niet of ik fout vaar, ik hoop het niet.
Ik denk echt dat ik goed vaar. Alsjeblieft. Ja, weet je wat? Ik ga even de video knippen. En ik zie jullie zo weer terug, goed? Dan, ik kom terug op het eiland. Laten we het daarop houden. Tot zo. Oh my god, echt. Holy shit. Ik heb niks geknipt, maar zoals jullie zagen, was ik binnen 5 seconden daarna op een eiland. En ik denk dat dit ons eiland is. Hallo, bootje. Ga je nog kapot? Oh my god, truck this bitch. Oh my god, nee. Vuur. Voel mijn stok. Kom op, kom op, kom op, kom op. Ik moet gewoon meteen naar die village en dan moet ik daar eten gaan pakken. En in een huisje gaan schuilen, totdat het weer dag is. Eerst own ik deze bitch. Oh ja. Voel dit. Oh yeah, hij is dood. Oké, nou rennen, nou lopen. Nou lopen, nou lopen, nou lopen. Oh my god, waar is die village? Ik ga me ingraven, denk ik, jongens. Want dit is niet zo redelijk chill. Het is namelijk super druk hier qua mobs. Het is ook echt een perfecte tijd om aan te komen. Shit, spider, ontwijken. Nee, als die spider komt, ben ik weg, hoor. Die dingen zijn zoveel sneller als mij. Even kijken, hoor. Waar zou die village zijn? Het is toch wel in een... Even kijken, hoor. Die village ligt hier ergens in, volgens mij. Hier ligt die ergens. Oh my god, eentje met een shovel. Oh, creeper. God damn it. Daar lig ik dood. Dan ga ik huilen. Oh my fucking chill. Een ravijn. No! Oh my... Nee! Ingraven, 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 ingraven. Nee! Snel, screenshot. Screenshot. Oké. Oké, we hebben de coördinaten. Wat? Nee! Shit! Oh nee! Oké, mensen van West Games, bedankt voor het kijken naar deze allereerste aflevering van seizoen 2. Vonden jullie deze aflevering... What the fuck? Nee! Vonden jullie ze... Nee! Nee! Alsjeblieft, spaar mij! Nee! Hij is ook dood! No! Help! No! Mini zombie! No! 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 Duiken! Nee, weet je wat? Fuck dat. Fuck jullie allemaal. Hier, fuck dat. Ik wil jullie bedanken voor het kijken naar deze allereerste aflevering van Community Craft seizoen 2. Vonden jullie deze aflevering nou leuk? Geef de video dan even een blauw duimpje omhoog. Ben je nog niet geabonneerd op Westgames? Abonneer dan even. En dan check ik jullie later. Ciao.